Ondertussen hebben we ons weer op de fiets gezet, want we gaan nog altijd op zoek naar het mooiste plekje langs het fietsenroutenetwerk, samen met het Belang van Limburg en de provincie. De bedoeling is dat jullie mooie foto's maken van een of ander plekje waar je tot rust komt, wat je mooi vindt. Dat laat je dan op de website van toerismelimburg.be/favoriete plekje. En dan is het hopen dat de mensen op jouw foto gaan stemmen, want je kan dan een waardebon van €500 winnen. En de man die dat heeft gedaan is Brecht Poirijen uit Sint-Truiden. Hij heeft een hele mooie foto gemaakt. Goedemiddag Brecht. Goedemiddag Cynthia. Welke foto heb jij gemaakt of welk plekje heb jij uitgekozen? Wel, ik heb eigenlijk gekozen voor een foto van onze sterrentent die we geplaatst hebben in onze boomgaard. Ja. Je kan hem nu zien. Dus dat is te midden van de fruitplantage van ons fruitdomein, want wij zijn eigenlijk een fruitbedrijf en we hebben sinds vorig jaar daar eigenlijk een sterrentent in gezet. En wat gebeurt er? Wij ontvangen toeristen. En wij ontvangen heel veel busbedrijven en die komen dan eigenlijk een kijkje nemen op ons fruitdomein. Ja. En is dat een plek om te rusten dan, om iets te drinken of wat gebeurt er in die tent? Ja, in eerste instantie is dat zeker om even uit te rusten. En mensen kunnen genieten van ons heerlijk zelfgemaakte Pipo-appelsap. Maar ze kunnen ook perfect genieten van een streekbiertje. En dan krijgen ze ook wat meer uitleg over onze werkzaamheden in de fruitteelt, wat we doen, wie we zijn. Dus we leggen dat eigenlijk helemaal uit. Maar dat is niet het hele jaar door? Hoofdzakelijk is het eigenlijk van in april tot en met september. Ja. En die tent is nu weg of staat die daar nu ook? Nu is die eigenlijk weg, dus het moet natuurlijk iets warmer zijn natuurlijk. Nu heb je ook minder fietsers. Dan is het altijd leuker om daar eigenlijk te vertoeven. Ja. En eigenlijk met de bloesem en als de appelen en peren aan de boom hangen is dat ook wel mooier dan, hè? Ja, zeker en vast. En het is echt wel, mensen worden ondergedompeld in de Haspeljouse fruitboomgaard, want de meeste mensen, ze hebben dat wel eens gezien, maar als je spreekt over een fruitplantage, de meesten zijn daar nog niet echt in geweest. Ja. En wij dompelen ze echt daadwerkelijk onder in het fruit eigenlijk. Ja. Letterlijk en figuurlijk, want je hebt ook zo'n drankje meegemaakt. Waarom heet dat Pipo? Ja, dat is grappig. Waarom heet het Pipo? Heel veel mensen vragen mij dat. Wel, Pipo, daar zit dus iets achter. Het is niet een clown, maar dat is eigenlijk de initialen van mijn vader, Piet Poirijen. Dus wij zijn de familie Poirijen en dat is eigenlijk de initialen van mijn vader. Dus. En het is ook een naam. Als jij morgen thuis komt, bij wijze van spreken, je gaat dan nog altijd weten hoe het noemt. Dus het is een naam, we hebben daarvoor gekozen, die blijft goed hangen. En is ook... oorspronkelijk hebben we dat idee gehad, we willen kinderen meer en meer sensibiliseren voor gezonde voeding. En daarom hebben we Pipo gekozen. En we merken ook dat de ouderen nu stilaan ons sapje beginnen leren kennen. Ja, ik wil het wel eens proeven. Dat gaan we eens even doen. We gaan het zo meteen drinken, maar ik moet nog even meegeven dat er heel veel gestemd wordt op die website van Toerisme Limburg. En ondertussen is er al een top 3 bekend. Helaas, jouw foto staat er nog niet tussen, maar na vandaag komt dat allemaal in orde. Hè? Als iedereen dat nu heeft gezien. Uiteraard. Even de top 3 bekendmaken. Op 3 dit is de meest geklikte foto. Dat is het hoogste punt van Welle, heeft 820 stemmen. Op 2 hebben we het Dorpsplein in Zepperen, dat is ook in Sint-Truiden, dus dicht in de buurt. En dan op 3 de Abdijsite van Herkenrode in Hasselt met 233 stemmen. In totaal zijn al 5600 stemmen uitgebracht. Dus nu is te hopen, Brecht, dat ze ook op jou... Ja, zeker. Ik zal u hier ook een glas geven, want aan al dat fietsen krijg je dorst. Ja, daar worden we moe van. Hè. Dank u wel. Beetje vitamine opdoen. Dank je wel voor de mooie foto. Graag en heel gedaan. veel succes ermee. Alle info vind je op de website van Toerisme Limburg. Tot zo!